Vol slijne concentratie, nog 1 keer uitademje en dan het skot. Dit beeld van pistolen en geweren is tjintwurdig heel gewoon in de oudmelkfabriek in Burgum. De ruimte die jetties tjinnen als kantine van de Rommelmerk is nou het naar je onderkom van de Burgumer Shitvereniging. We moesten eigenlijk wel naar een locatie, want het pand waar we nu zitten, dat gaat plat vanwege nieuwbouw. En toen hebben we deze locatie gevonden en je bent zoveel mogelijkheden voor ons en voor andere mensen. Dat wij deze locatie wel hebben moesten. Een jaar hier lang hebben we rond bouwen geweest. Sommige mensen dag en nacht van huis en mijn heel team om dit te realiseren hier. Ze kennen net alleen goed zitten, ze ben ik ontiegelijk handig inderdaad, ja. Hij hem zelf ook mij geholpen onder de verbouwing? Ja, mijn beste hier, dus ik ben hier wel een brood. De vrijwilligers hebben in een kwartskofketiert een prottenwerk verzet. Hier wie eigenlijk helemaal niks. De vlier wie een tegelvlier, wie hier een tegelwand. De plafond wie gewoon ruw beton van 0 tot wat we nu hebben we eigenlijk opgebouwd. Uit het oude pand hebben we gelukkig de complete plafond uitgehaald en die werden herbroekeren. De meeste leden hadden soms ook nog wel wat ingebracht, die hebben we op mijn naam dus. Met hele beperkte financiële middelen hebben we dit maken. Ik ben wel heel blij mee dat dit nou echt zoals het nou bijstaat. Ook om wat het wie en wat het nou is, dat is voor ons echt next level. Ook de leden van de vereniging binnen tiergewies met de nieuwe locatie. Het is gewoon een hele verbetering. Het is gezellig. Het licht is veel beter geworden, want dat is best wel belangrijk. Het moet gewoon perfect zijn, anders dan scheelt het een hele hoop punten. De verlichting, dat is maar één van de protte verhorings. In het nieuwe pand binnen ook de shitbaan en de kantine van elkaar skiën. En zelfs dat is nog net alles. Er binnen nog volle meer dingen die het oors binnen als in het oude pand. We hebben een 6 baan in het oude pand. We zijn hier naar 8 baan gegaan. We hebben hier echt een wedstrijdwaardige baan. De baan is keurd door de KNSA. Die had hier voor 2 weken in had die keur, dus we mogen hier ook wedstrijden organiseren. We kennen heel erg vooruit, ja. We kennen de komende jaren vooruit. Ik ben er heel erg trots op. We zitten plak en we kunnen los.